Omdat het om banen gaat. De werkloosheid in de eurozone is tot recordhoogte gestegen. Ruim 19 miljoen mannen en vrouwen zijn op zoek naar een baan. Dat zijn er ruim 65.000 meer dan in april. Nog niet eerder was dit aantal zo hoog. Eurostat schat het percentage op 12,1% van de totale beroepsbevolking. Het is van het allergrootste belang dat de Europese Unie de economische groei stimuleert en zorgt voor meer banen. Een van de manieren om dit te doen is door regio's te stimuleren om te investeren in sectoren waar ze al goed in zijn en zo meer banen te creëren. Voor de periode 2014-2020 gaat Europa dit realiseren middels de slimme specialisatiestrategie. De EU trekt miljarden euro's uit om te innoveren, te investeren en de werkloosheid te bestrijden. Voor Nederland is in totaal ongeveer 5 miljard euro beschikbaar. Slim inzetten van dit geld dus. Onderzoek, innovatie en opleiding gaan daarbij hand in hand. Er is al een aantal slimme voorbeelden in Nederland te vinden. Deze projecten verbinden we met toppers van over de grens. Denk bijvoorbeeld aan Health Valley in Oost-Nederland, waar kennisinstellingen en bedrijven zich met elkaar verbinden. Zo wordt de regionale economie rondom Nijmegen en Os versterkt en komen er banen bij. Kies de prioriteiten waar je goed in bent. Dat is de lijn waarop de Europese fondsen inspelen. Heeft u ook ideeën? Sluit dan aan bij dit initiatief, omdat het om banen gaat.